wat wie er aan de hand in Dokkum? De hele binnenstad zit in het donker. Dark Sky Night is aandacht Jan namens Earth Hour om de luchtvervuiling te gaan. En met name hier in Dokkum hebben we nou gecreëerd dat we aandacht jou aan Earth Hour en dat we de binnenstad hier het donker hebben. Astro Friesland is ook aanwezig. Die kun je hem uitlezen wat er eventueel te zien is en hoe je toch bijvoorbeeld een telescoop zien kunnen. Daarnaast is de Selnerus dus ook hier om daar op te klimmen. Maar dat je bovenop de Selnerus zien kan van hoe donker het hier is in vergelijking met de rest van Dokkum. Het is voor mij persoonlijk al jarenlang een wees om mij te doen. Van de jongens gaan de jachten uit van Jelven dat jou wat zien in principe. Dat is ook de oproep onder meesten thuis. En de bedrogen om mij te doen. Dus een uur lang. Egen die matten wennen onder het donker. Dat wordt het ongeveer een kwartier. Dus dat je uit het licht komt en je bent dan in het donker. En na een kwartier dan zul je een hele protte. En misschien soms ook wel eens meer dan dat het met het licht is. Het is een heel goed initiatief. Je maakt ze volle meer van en het promoten van ga eens meer in de boeten in het donker. En je om die heen, het moois. De maan, de sterren en het is gewoon genieten. Dat je in het donkere roem rent en je ziet omheen. Denk bijvoorbeeld om de tuinverlichting, door die in de wintermaanden uit, reclameverlichting is extra iets. En dan denk ik, ik snap wel, mijn oproep is vooral door die tussen alvoeren jongens en seizoenen maas door hem uit. Voor alle dieren, insecten, vogels, zoogdieren, neem maar op. Voor iedereen is het belangrijk. Het licht loekt alles om. Ook insecten bijvoorbeeld, die blijven vliegen rondom een lichtbron. En op een gegeven moment rijden ze uitput en dan starten ze de del en dan gaan ze neer. Laat je hem nou jong echt verwonderen van eigenlijk hoe mooi, want het is geen stroomstoring wat we hebben. We hebben het echt bewust gecreëerd. Maar laten we mijn wanden beleven hoe mooi de donkerte echt wezen kan.